we hebben al veel partijen gesproken op Bonaire in de voorbereiding op deze wet, op deze taak die wij hebben. We praten met afnemerorganisaties, we geven presentaties, we leggen uit wat de gevolgen zijn van deze wet. En we horen ook graag van mensen, wat zijn de ervaringen met web als het gaat om voorwaarden. Op die manier kunnen we eerst kijken wat zijn nou de problemen of de uitdagingen hier op het eiland, voordat we met web alle voorwaarden door gaan nemen. Dus we kijken eerst wat is nou echt belangrijk, wat zijn knelpunten en daar gaan we dan over in gesprek. Heeft u dan bijvoorbeeld ook contact met een consumentenbond? Ja, we hebben contact met Unkelbon, een consumentenbond, maar ook met afnemerorganisaties zoals BBE of Bonhata, Bonaire Hospitality Group. Dus afnemerorganisaties die zeggen wij vertegenwoordigen een bepaalde groep, die kunnen zich ook bij ons melden en dan kunnen we daar ook mee in gesprek gaan. Kunt u ook nog iets uitleggen over het proces om te komen tot tariefaanpassing? Ja, zoals mijn collega al vertelde willen wij op 1 januari nieuwe tarieven vaststellen. En daarvoor is het een uitgebreide procedure. Dus we gaan goed kijken wat zijn de kosten van het bedrijven. Hoe gaan we die kosten vertalen naar tarieven voor de consument. En dat doen we ook niet zomaar zelf hier in ons kantoor. Dat willen we ook doen in overleg. Dus we schrijven op hoe we het willen gaan doen. En dat leggen we voor aan de afnemerorganisaties, aan de bedrijven waar het om gaat. Die krijgen dan de tijd om daarop te reageren, om daar iets van te vinden. En dan stellen we het uiteindelijk vast. Ik heb begrepen dat er sowieso iets gaat veranderen in de manier waarop de prijs berekend gaat worden. Kunt u daar iets meer over vertellen? Dat klopt. Er komt een variabel tarief en een vast tarief. Dus alle afnemers gaan straks per maand een vast bedrag betalen om daarmee de vaste kosten die web heeft te dekken. En vervolgens betaal je ook een variabel tarief voor elk kilowattuur of voor elke kubieke meter drinkwater die je verbruikt. En op die manier betaalt iedereen een eerlijk tarief, zodat het bedrijf kan blijven bestaan en zijn investeringen kan doen en dat de afnemers niet te veel betalen. In de wet staan ook een aantal zaken over de kwaliteit, de betrouwbaarheid van het netwerk en bijvoorbeeld de kwaliteit van het drinkwater, eisen waaraan dat moet voldoen. En er is een andere toezichthouder die daar specifiek naar kijkt. Dat is de Inspectie voor Leefomgeving en Transport, de ILT. En zij zullen kijken naar die kant van de wet.